Het is maandag 16 december, de dag dat na 2000 jaar er eindelijk een wemplak voor is voor Maria. Het is ook de dag dat Chinese restaurants 29% korting jouwen op noemen 39. Wat vragen we, dit is nummer 148. Daar 148. Ja, dit hè, 148. Ja meneer, 148. En het is ook de dag dat deze tweet net verstuurd is. Goeien en welkom bij Bient. Na een week dan is het Olympisch kwalificatietoernooi in Tiaf. Inzet is dan een ticket voor Sochi. Sven, Irene en Jorrit die maken vanzelfs grote komst, maar er zijn nog volle meer Friezen die het haar een tak om weken kwalificeren willen. Ik won naar Sochi. Ja, al weekend staan er op het Onafhankelijkheidsplein in Kiev duizenden mensen op straat om te protesteren. Ze willen dat het regeren uittreedt en dat Oekraïne ten nadering ziet met de Europese Unie. Vriest van de Kamerlid Jacques Monas uit Snits wie in Kiev en had de ouderen een tastspraak houden om de demonstranten een het onder de riem te steken. Krijg waarom uit Kiev even een Snits en nou hier aan tafel meneer Monas van het welkom. Bedankt. Ja, maar wat voor gevoel ben je eigenlijk weer waarom kwam uit de Oekraïne? Nou, heel erg geïnspireerd natuurlijk voor wat daar gebeurt. Maar tegelijkertijd, je bent Tweede Kamerlid, dus je bent ook gekozen hier vanuit Friesland voor de Tweede Kamer in Den Haag. Dus er staat heel veel belangrijks hier te gebeuren in Den Haag. Maar je bent ook wel met je hart en je gevoel nog wel in Kiev. Ja, maar het is echt verraadnijs, hè? Al 20 dagen lang staat Kiev echt op een kop. En we krijgen natuurlijk wel een heel soort mooi op via de televisie. Maar wat hebben wij nog net zien wat jou wil zien, hè? Nou, wat mensen denken is van er is een plein en er staan demonstranten. Maar dat plein is eigenlijk een modern fort. Er zijn allemaal verdedigingswallen omheen. Mensen leven daar echt. Er staan tenten. Er worden 55.000 maaltijden per dag uitgedeeld. Er wordt drinken uitgedeeld. Er is eigenlijk een alcoholverbod, zodat iedereen zich rustig houdt. Terwijl het heel koud is. Je hebt ook wat foto's maken, hè? Van dit zijn jouw eigen foto's. Dit zijn barricaden. Dit zijn barricaden, die zijn opgebouwd uit sneeuw. Dus het moet niet gaan smelten, want dan zakt de boel in elkaar. Dus die zijn helemaal aangestampt, water eroverheen gegooid. Dat is eigenlijk een ijswal, is dat. Maar daar binnenin zit heel veel metaal, er zitten banken in, daar zit prikkeldraad in. En daar staan ook bovenop rubberbanden, zijn er opgezet in houten palen. Dus als er echt ooit een aanval komt van de oproerpolitie, gaat dat natuurlijk in de brand. Ja, hoeveel mensen staan er eigenlijk op het plein? Nou, zoals gisteren op de zondag, als dan mensen ook niet meer aan het werk zijn, dan staan er echt honderdduizenden mensen op het plein. En gewoon op een doordeweekse werkdag wisselt dat heel erg. Dus overdag meer jongeren, maar ook gepensioneerden. En 's avonds na het werk, dan komen gewoon ook families er naartoe. Dus een oud collega van mij, die zegt van ja, ik ga niet meer naar huis. Haar man kwam erop halen en ik zie mijn kinderen straks op het plein. En die blijven daar zo lang mogelijk op dat plein tot bijvoorbeeld de laatste metro weer ze naar huis kan brengen. Ja, want je zit in een hotel echt op de hoeken van het plein, hè? Ja, we zaten echt, als je mijn hotel uitliep, 10 meter van het plein. Dus het was een fantastische plek om te zitten. Ja, maar echt hier weer een foto van mensen met schilden. Ja, toen ik kwam was dat nog niet. Maar op een gegeven moment, ze waren heel erg bang. Dat is het weekend dat er ook een tegendemonstratie van de regering kwam. Dat er zeg maar provocateurs, knokploegen zouden komen om ze uit te lokken. En wat ze toen hebben gemaakt zijn eigen houten schilden. Nou, hier zie je op een foto van dat mensen gewoon rond houtkachels bij elkaar zingen en muziek maken om de sfeer erin te houden. Weet ik nog wel een leuke sfeer of hield het toch wel gremietiger? Nee, het is een hele opgewekte sfeer. Ook omdat dat podium biedt heel veel entertainment. Er komt er heel veel allerlei muziekgroepen. Zeg maar de Oekraïense Nick en Simon en Ruslana, die misschien nog wel kennen van het Eurosongfestival dit gewonnen heeft. Die staat er ook bijna avond in avond. Er worden ook gewoon kerkdiensten gehouden op dat podium van de Oekraïense Nationale Kerk. Dus er is echt heel veel sfeer op dat podium. Er is ook heel veel te doen rond dat plein. Ja, maar toch, wie je zo nog een beetje benauwd of helemaal net? Nee, ik heb daar ook jaren gewoond. Ik heb me daar nooit één moment onveilig gevoeld en nu ook niet. Nee, je houdt wel even je ogen te kost. Ik heb daar een speech gehouden en dan denk je na afloop, nu moet ik wel kijken of ik niet gevolgd word door eventueel de regering. Je weet maar nooit. We worden tegenwoordig allemaal gevolgd. Dus, dus dat was het enige moment dat ik een paar uur daarna even goed uit mijn ogen heb gekeken. Maar voor de rest heb ik me daar helemaal veilig gevoeld. Ja, zullen we even naar de speech? Ja. The world is watching you. Майдане, весь світ дивиться за вами. The world is listening to you. Весь світ слухає вас. We are hearing your voice. Ми чуємо ваш голос. Your voice for freedom. Ваш голос за свободу. Europe is about freedom and solidarity. But the idea about Europe is your idea. It's about freedom and solidarity. Але ідея. Slava Ukraini! Slava Ukraini!
Jaku. Ja, hoe kwam je eigenlijk op dit podium te lonen? Ik heb er vroeger gewerkt en gewoond. En ik heb daar heel veel politieke partijen, activisten getraind om de democratie te versterken, te bevorderen. Dat is een lange weg. En ja, eigenlijk is dit misschien wel een onderdeel van die lange weg om bij een echte democratie uit te komen. En heel veel van die mensen die ik getraind heb, die zijn nu eigenlijk leidinggevend in die politieke partijen. Er zitten parlementariërs bij, mensen die in de partijbureaus hoge functies hebben. En toen ze hoorden dat ik er was, hebben ze gevraagd, maar zou je ons niet, nu je zelf ook parlementslid bent, zou je ons niet willen toespreken als toch een vertegenwoordiger uit Europa? Ja, want je hebt ooit een galerie hoor, in Moskou en in Amsterdam. Dat wie er nou, maar je hebt een beeldje mooi naam. Ja. En dit is ook een beetje de relatie van Rusland en de Oekraïne. Ja, de grotere dame vertegenwoordigt Rusland. Rusland is eigenlijk het moederland, hè, moeder Rusland. En dat kleinere beeld is eigenlijk haar jonge dochter Oekraïne. En je ziet dus dat die kleinere, die moet echt beschermd worden. Die zoekt echt de geborgenheid van Rusland. En dit is eigenlijk een beeld uit de Sovjet-tijd. Dus toen Oekraïne gewoon een Sovjet-staat was, geregeerd vanuit Moskou. En men is heel erg bang dat deze verhouding weer terugkomt. Van Rusland die het wel even zal uitmaken wat de toekomst van Oekraïne is. En daar is men dus heel erg bang mee. Dus ik heb dit beeld meegenomen om aan te geven dat er is een oude band tussen die twee. En die Oekraïners willen niet meer dat Rusland zich zo bemoeit met hun toekomst. Ja, en ja, je vindt het zelf ook dat de Oekraïne minder beïnvloedt je lidmaat toch Rusland? Ja, kijk, Oekraïne betekent grensland. Dus het ligt tussen Rusland en het ligt aan de andere kant tussen Europa. Dus het zal met allebei goede relaties moeten hebben. Maar dat heb ik ook in mijn speech gezegd, ze moeten zelf beslissen over hun toekomst. En dat kan niet zo zijn dat Rusland haar klauwen weer uitslaat en zegt van wij bepalen eigenlijk welke kant Oekraïne op gaat. Dus de vrije keuze van Oekraïne, dat is wat centraal wordt te staan. Ja, je volgt je denk ik heel bot, hè, hoe de situatie nou is in de Oekraïne en met name dan in Kiev. Ja. Dus op internet is er een livestream om te zien van hoe het er nou aan toe gaat. Daar heb ik beelden van. Dit is nou live in Kiev. Want zie je er in kwart nog een keer heen, hè, eigenlijk? Ik zit er wel over te denken, ja. Misschien voor de kerst nog, maar dan ga ik gewoon vanuit mezelf heen. En anders, misschien na oud en nieuw. Ik kan best nog een paar weken, het gaat nog wel even een paar weken duren, vermoed ik. Vrees ik ook. En dan ga ik nog wel een keer terug. Maar de vraag is zelfs, hoe zil dit oor in? Nou, morgen gaat de president naar Moskou toe. En als hij daar een handtekening gaat zetten in een verdrag met Rusland, dan slaat een vlam in de pan. Dan gaan die demonstranten echt boos worden. Dan wordt het echt een revolutie. Ik noem het nu een opstand, maar dan wordt het een revolutie. Ik denk dat wat je moet hopen is dat het geen bloedige confrontatie wordt. Dat er een tussenoplossing komt, dat de regering weggaat, de president nog wel blijft zitten. Dat er een tijd lang met een zakenkabinet gewerkt wordt waarin oppositie en regering toch met elkaar gaan samenwerken. Ja, mag eens die zwargen? Maatje is vragen hoe je vreun daar? Ja, ik heb, parlementariërs die ik gesproken heb, die brengen bijvoorbeeld hun dochter niet meer naar school. Want ze zijn bang dat er iets met hun dochter gebeurt, dat die dus ontvoerd wordt of opeens verdwijnt. Er zijn een aantal mensen uit de rellen, die zijn nog steeds niet terug. Er zijn 4 mensen die uit de gesprekken bleek, we weten gewoon niet waar ze zijn. Zakenmensen, die worden nu al lastiggevallen door de Belastingdienst, door de brandweer. Die macht van die overheid, die grijpt dan overal om zich heen. Dus ja, ik maak me om hun wel zorgen. Ja, nou, dank voor jouw verhaal en we zullen met een soort interesse volging blijven. Dank u wel. Pubers om het dichten krijgen, dat liep het een hele uitdaging. Doch bezocht presentator Arie Boomsma dat van een midje in Snits. Boomsma die deed jarenlang in Friesland wennen het, gaat deze dagen bij Fjouwer Nederlandse Squalendel om zijn nieuwe dichtbundel te bepraten. Joert wie er bij het RSG Magister Alfinus in Snits. Kijk je grappie, leeft zoet als een sappie. Ballen, ook al was mama altijd wappie. Een goed begin is het halve werk, maar een goed begin is maar de helft. Mijn zoon en ik, woensdagmiddag, sportfondsenbad. Wat er glinstert, stinkt ons tegemoet. Dapper duiken we de kleverige vloeistof in, vegen losgeschoten inlegkruizen, stukjes stront van tussen de bil geweekt met koninklijke gebaren van ons af. Ploegen door kalknagels, 1000 kinderplassen, bejaarde incontinentie, de duikplank van het diepe af, versnellen langs pleisters over bloed die voor straf niet blijven plakken. We gaan ons straks wel wassen. Het contrast kan haast net groter wezen. Tussen de gedichten die de squalband van RSG in Snits gewoon waren op hippe beats en onder de naam rap. En de gedichten die ze joert in de theater jaren.
Wat geeft het toch een angstig gevoel van vrede als vader zijn bijl slijpt. Wat heb je hem eigenlijk mooi gedichten? Net zo volle. Alleen voor school, normaal nooit. Waarom niet? Ik lees niet zoveel, ook geen boeken. Nou, ik vind het wel mooi als mensen hun emoties kunnen uiten in een gedicht. Ik schrijf zelf. Ik kan soms gewoon dingen opschrijven als er wat aan de hand is. Of als je even niemand hebt in de buurt waar je mee iets kan delen. En dat vind ik er wel mooi aan. De bekende televisiepresentator Arie Boomsma is vanmiddag naar Snitstakam voor een thema met je gedichten. Boomsma had Kreklin een eigen gedichtenbondel geerstald met leefdesgedichten. Ik lees ze graag en veel. En mijn leven is altijd vol met veel ook. Het is altijd een beetje gejaagd, veel verschillende dingen. En dan vind ik het heel fijn om mezelf te dwingen in een rustige ritme. Dat is poëzie, gedichten zijn dat voor mij. Dan kom ik iets meer tot rust. Wie van jullie dacht toen je hoorde dat het over gedichten ging, wow, doen mensen dat nog? Ja, 6, 7, 8, iedereen? Oké. Mooi zo. Leuk. En wie dacht, oh, daar ben ik wel benieuwd naar? 5. Het is verplicht zeker, hè? Ja, wij organiseren dit soort dingen om de bijen te stimuleren om te lezen. En als er schreeuwtalent tussen zit, dan merken ze vaak van, oh, deze schreeuwer is ik gewoon op middelbare school begonnen, inschrift, achterin, mooi verhaal. En die schreeuwt nou dus mooie boeken. Nou, misschien ken ik dat dan ik wel. Die boeken, kijk, dan ga ik naar De Wereld Draait Door of dan zit ik bij andere programma's. Dus ik weet, de mensen bereik je wel. Maar jongeren is zo leuk, omdat gedichten liggen eigenlijk heel dicht bij hun eigen beleving. Ze zijn de hele dag bezig met, ik maak hier iets mee en dan ga ik hier nadenken over hoe ik het formuleer voor mijn vrienden. Dus ze zijn heel erg al bezig met het spelen met taal eigenlijk. En dat is wat poëzie ook is. Dus vind ik het heel erg leuk om juist naar die jongere doelgroepen te gaan. Om ze die liefde voor de poëzie bij te brengen. Ook omdat je merkt dat jongeren heel vaak denken, oh, gedichten, dat is iets van oude mensen, een andere tijd, saai. En om dat te doorbreken ga ik het liefst naar scholen, ja. En de leerlingen wordt ek vregen actief mee te doen. Gewoon van Harm hebben we thuis een gedicht schreeuwen en mij die voorlezen. Een bijzonder mens, een hart van goud, mijn grootste wens. Mijn voorbeeld waar ik niet naar kan kijken. Hoog in de wolken, liefde die ik wel voel, maar niet kan krijgen. Troost die je geeft, zonder dat ik erom vraag. Je bent zo ver weg, maar het voelt zo dichtbij. Droom van je, dag en nacht. Een bijzonder mens, mijn grootste wens. Voor jongeren is de drompel om mij te dwaan heeg. Om haar een troken te jaan kunnen ze het boek van Boomsma krijgen als ze bij Gelieks voordragen. Nou heeft het zelfs een Frieske achtergrond, ja. Een gedichtenbundel, dat heeft zelfs alle Frieske gedichten. Ja. Zit die er ook in? Nee, ik heb er nu voor gekozen om de Nederlandse taal te gebruiken, maar omdat Friesland hele goede dichters heeft. Tjebbe Hettinga was er zo eentje. Die heb ik er nu toevallig niet in staan, maar ik heb wel Tseert Brunja, Albertina Soeboer, met vertaalde gedichten. Dus die staan er in het Nederlands in, maar die zijn oorspronkelijk in het Fries geschreven. Aan het eind van een beetje bloot vanzelf de vraag, had het wat opsmieten? Wat vind je ervan? Ja, ik vind het heel leuk. Ja. Ga je nu ook anders naar gedichten kijken? Ja, zoals ik het wel zie, met dat mensen geëmotioneerd worden, dan denk je er wel wat meer over na, denk ik. Nog 42 dagen en dan beginnen de Olympische Winterspelen. En de vraag is dan vanzelfs, hoeveel Frieske deelnemers joggen we aan waarom in Sochi van 26. Want op 30 december is het OKT, het Olympisch kwalificatietoernooi. En dan zie je een soort Friesenharm te kwalificeren. Deze week litten we 5 van die kongens hebben zien. En we zetten jullie het aan met sprinter Jesper Hospes. Ik won naar Sochi. Jesper Hospes riet het beste seizoen uit zijn carrière ontnauwt. Een goed moment van zelfs in het ier van de Olympische Spelen.
De specialist op de kwarte baan rochtelt hem vooral op de 400 meter. En dit seizoen riet Hospes op alle banen een nieuw persoonlijk record. Staat hij intussen bij de vrouwtop op de 400 meter en komt Sochi heel dichterbij. Ik denk dat ik er dichterbij ben dan ooit. En dat is vanzelfsprekend, omdat ik 4 jaar net hier het kwalificatietoernooi mocht rijden. Maar aansjoen ik dit hier de top, de aansluiting weer voeng heb. En ik draai nou mij de draai echte 400 meter toppers en daar maak ik nou deel van u. Dus het binnen nou echt 4 jaar. Maar zelfs is er dus op dit stuit bij de vrouwtop van de 400 meter eerst? Absoluut. Dat het dit seizoen zo goed gaat is net heel vanzelfsprekend. Vlinier roen het van je meter. Maar onder oren toch mentale begeleiding is het nou wel goed. Je wordt ouder, je wordt beter. Maar ik heb bewust keuzes maken op mentaal gebied en fysiek, trainingstechnisch heel veel om aan Gerard sprutsen. Want aan Gerard Vervelde. Want ik woe dit net weer. Dat hier, ik ried in de rond, ik wie fit en fysiek in waarde, maar het ging net hut. En dan wie een paar dingen, ik wie net scherp en net wedstrijd fit. En dat woe ik net meer. En daar doe ik het net voor. En daarom heb ik bewust keuzes maken, heel bewust traind. Na elke training koel ik mezelf in de spiegel rug aansje van heb ik er alles aan dien, dat heb ik dien. En alles klopt. De route naar Sochi is ingewikkeld. Er is een prestatiematrix en die houdt uiteindelijk aan wat naar de Spelen gaat. Kwadwij komt het er waarschijnlijk op del dat er 2 of 3 deelnemers op de 400 meter haar plaatsen zullen. Maar de broeren Mulder en Jan Smekers had Jesper pittige concurrentie. Maar die prestatiematrix, daar houdt Jesper hem net bij de waande. Ik weet zelf net precies hoe het in zijn werk zit. Word ik net maar bezig wezen. En ik wil gewoon 2 perfecte races deel zetten. Want ik ben heel constant en dat niveau wil ik terugzetten. En die andere man die schommelen hun eerste of een tweede race wel eens. En dat kan je misschien juist wel redden. En het verschil maatje. Maar mocht Jesper hem plaatsen, dan had hij 1 groot voordeel. Haast alle Nederlanders jaren bij de vrouwtop. Dus als hij hem plaatst, dan is een medaille realistisch. Nou, ik denk dat die, mocht ik niet plaatsen, kwalificeren, dan binnen kansen lieke groot dat ik een medaille haal. Want Nederland draait mij voorin. Mijn niveau is groeiende. Ik heb geen idee waar het kan eindigen dit hier. En dat kan, nou na 3 weken kan het ophouden, maar als het dan teruggaat, dan goed de koppen bijhouden, geen rare ding van. En Shen, dat is in de vorm van het leven best. Mocht ze stipuleerd van de Spelen, is dat dan een dream die uitkomt? Ja, absoluut. Jesper Hospes, vreed 22 december riet hij zijn 400 meters en Silly beziekje hem te plaatsen voor de Olympische Spelen. Hou hem in de gaten, Jesper Hospes. Ja, een mooi werkportret. Dan volgen we Antoinette de Jong. We zullen het nu hebben over de inclusieve tuin. Je denkt misschien, het is winter. De tuin, ja, dat komt van het maaitijd wel weer. Maar de winter is bij uitstek de tijd om nieuwe plan voor de tuin te maken. Het idee achter de inclusieve tuin is om een soort ruimte te bieden om de vogeltjes, de bijtjes en de bisjes toch goed te zien hokkerplanten in de tuin komen te staan. Bedenker van deze inclusieve tuin is Jasper Helmantel en uw verste gast Aad Oostenbrug. Ik in de studio. Welkom heren. Dus eigenlijk had ik zo'n inclusieve tuin hebben, dan mag ik daar nou al maar beginnen. Zei ze toch? Ja, dit is de teer om daar even nog uit te denken. Ja, hè? Ja. Maar wat is nou, Jasper, zo'n inclusieve tuin? Nou, een inclusieve tuin, dat is eigenlijk een tuin waarin we weer ruimte bieden om naast een moderne vormgeving of in iedere tuin, dat we daar weer meer ruimte bieden voor planten. Als we planten in de tuin hebben, dan hebben we ook weer ruimte voor bijen, voor vlinders, voor vogels. Nou, en ook als mens kunnen we daar weer rust en inspiratie vinden. Zullen we het even zien letten, hoe het er ongeveer uitkomt te zien? Ja. Dit is het dus. Het tingeltangel van Tony Eijk daarachter. Ja. Maar dit is dus een voorbeeld van de inclusieve tuin. Wat we in deze tuin hebben gemaakt in de tuinen van Appeltern. Een groot complex met veel modeltuinen. En tijdschrift Groei en Bloei en VARA's Vroege Vogels, die hebben ons gevraagd. Dat is tuinontwerpster Carrie Preston en ikzelf. Hebben ze ons gevraagd om een tuin te maken, een moderne tuin, waarin veel ruimte is voor planten en veel ruimte voor natuur. En dat hebben we hier geprobeerd te creëren,
Want er wordt heel vaak wordt er vanuit gegaan dat een moderne tuin, dat daar alleen maar wat hortensia's in staan en voor de rest heel veel grind en heel veel bestrating. Allemaal exclusieve materialen, een hele exclusieve tuin. Maar wij zeiden van nee, je moet juist weer een tuin maken met inclusief planten, dat je weer inclusief natuur hebt. Ja. En dat hebben we geprobeerd met elkaar te combineren. Dus eigenlijk is het het tegenovergestelde van de exclusieve tuin. Oh, dit is de exclusieve tuin? Ja, nou, en wat je hier ziet, ook zo'n langwerpige vijver, wat dakplatanen, vooral heel veel bestrating. Nou, er is weinig te beleven. En ja, het is vooral ook heel erg duur. Dat hebben we ook geprobeerd. En zeker in deze crisistijd, nou, om daar eens over na te denken. Oh, het is ook zo verschrikkelijk. Nou, er gebeurt helemaal niks in. Het is zomer en winter is die tuin precies hetzelfde. En er is helemaal niks te vinden voor een bij en voor een vlinder. En vooral die bijen en vlinders, die zijn ook heel belangrijk. Want nou, Einstein heeft het al eens gezegd, dat als er geen bijen meer zijn, dan heeft de mens nog ongeveer een jaar of 4 te leven. Want geen bijen, geen gewassen, geen eten. Nou, en dan is het met de mensen gauw gebeurd. Ja, Aad, ik kan je vaststellen, want er is nog lekker noffelijk achteruit even te luisteren, hè, nou Jasper. Maar dit is een kolfje naar die hoorn natuurlijk, hè? Ja, dit is fantastisch. Dit is, het wordt nog echt een keer dat mensen nou echt eens een keer nadenken. Je kan deze winter maar beginnen. Voetjes op een kachel, verdiep je hem er eens even in. Ik had wel vaker zijn, de bijtjes en de vlinders, het is van zo'n groot belang. En het wordt nou echt hier dat we er eens mee bezig zijn. Maar toch vreeg ik me wel, waar maak ik mijn tuinzet eigenlijk kwijt? Want er zijn alleen maar planten niet. Nou, dan schoost hier wat achter het hok. En als er in zitten wordt, dan helst het wat te vast in. Maar nou heb ik een stedstuin. Ja. Kan ik dan ook wat budgetten? Ja, doe kerst een hele grote budgetten. Het is net op grote schaal. Doe kerst in bakken, kerst neer als het worst. Een paar fjouwen kan de meter is al genoeg. Dan kerst al heel groot in kwijt. Ja, want welke exclusieve dieren en vlinders en vogeltjes komen er allemaal op af? Nou, alle bijen en insecten en vlinders die hier gewoon in ons land wonen, en juist die inheemse insecten met die inheemse planten, die vinden daar weer ruimte. Nou, het is niet alleen voor die dieren, maar ook voor de mensen. Want het is wel van belang dat je ook als mens en ook als kind in zo'n tuin kunt zitten en kunt beleven. Helemaal van dat ook een kind een bij kan zien, een bloem kan zien. Want dat is zo ontzettend belangrijk. Want tegenwoordig zitten kinderen alleen maar achter de computer in te whatsappen en zo. Maar dat ze juist zien hoe die natuur nou een beetje werkt. Want nou, dat is toch voor toekomstige generaties. Als kinderen alleen maar, als hun werkelijkheid alleen maar een computer is. En ze moeten later in het stemhokje moeten ze een beslissing nemen. Nou, dan kan je soms hele rare dingen krijgen, terwijl die natuur zo... Dus het is heel belangrijk dat ze nu en dan wel wat meekrijgen van de natuur natuurlijk. Ja, in de achtertuin, hoe klein ook, op een balkon, in een bloempot, een paar planten erin. Dan ziet zo'n kind dat al, die neemt dat mee voor zijn hele latere leven. Die heeft dat dan vandaan. Maar had ik nog net zo volle diert, hè, Aad? Kost het dit een soort diert om te doen? Nee, natuurlijk niet. Tuurlijk niet? Nee. Het neemt haast geen tiert. Als toen een lid stuntje had, zet er wat eer bij planten in een krapje sla. Het is heel makkelijk. Je moet er op sla komen toch geen vlinders op hoor? Sla net, maar dan zet er wat muntplanten in. Ik wil wel vlindertjes zijn natuurlijk. Dan zet er wat munt in. Het zijn heel eenvoudige denkjes. Je moet er even een beetje teert vermijden voor zijn. En wat is teert? Als toen jongens thuis komt, dan pak je de krant, dan ga je achter het scherm zitten, bij Sano worden verder. Dan ga je nog even 4 minuten in de tuin zetten. Dan geniet er even van. Je moet er even tussen de eer en een keer wat omschakelen. Het is zo belangrijk. Ja, wat voor tuin is dat zelf? Ja, dat is voor jongen, hè? Een hele grote tuin. Hele grote, ja. En het is helemaal net een product werk. Echt net? Nee, dan mag je het zenuwachtig worden, dan mag je gewoon waan. Let de nagels als Sjen? Nou, ja, dat is goed. Het wel even een beetje naar de pedicure weg. Oh, dat wel, ja. En kan je dit nou ook toepassen in de groentetuin, eigenlijk in de moestuin? Ja, nou en dat is ook mooi. Daar hebben we ook over nagedacht, Carrie Preston en ik. Dat was ook een idee van haar, om ook juist die siertuin en die bloementuin te combineren. Want de ouderwetse moestuin, ja, dat ging ook om de kilo's bonen en de kilo's aardappels. Maar tegenwoordig kun je dat allemaal in de supermarkt krijgen. Je hoeft de winter niet meer te overleven met je eigen productie. Maar juist ook in de bloementuin, zet er maar eens een boerenkoopplant in. Of zet er maar eens een bessenstruik midden in de bloemenborder. En door dat juist met elkaar te combineren. En dan krijg je een snoeptuin krijg je dan eigenlijk. Waar je bloemen
en voedsel voor bijen, voedsel voor mensen, allemaal met elkaar kunt combineren. Ik ga het proberen. Bij mij achter Hoes. De inclusieve tuin is te zien in de tuinen van de Appeltern. En daar zal die takken hier ook nog wel te zien wezen. Ontstaat 4, deze aflevering van Bient. Hier een tegentank van je komst. Morgen ben we er weer. Door daar eens een keer weer zien uit Frieskenijs in Joet. Dag.